Welkom bij Netgear en leuk dat je kijkt. In deze aflevering van Netgear Tips en Tricks gaan we het hebben over alles wat je zou willen weten over POW in slechts 15 minuten van je tijd. Laten we eerst maar eens even beginnen met het uitleggen van de afkorting POW. POW staat voor Power over Ethernet, ofwel het voorzien van spanning ten behoeve van netwerkapparatuur over Twisted Pair Ethernet-bekabeling. Maar eerst leg ik je uit hoe POW's ontstaan. Daarnaast vertel ik je iets meer over de achtergronden van POW. Ook behandel ik de POW-categorieën en welke POW-devices je kan bedenken bij deze besproken categorieën. Ten slotte leg ik iets meer uit over de term POW-budget en het berekenen hiervan. Kortom, alles wat je moet weten om de juiste uitvoering van een POW-switch te kunnen selecteren. In het begin van voice-over-IP-telefonie werd een telefoon als volgt aangesloten. Zoals bedoeld werd de VoIP-telefoon eerst verbonden met de switch zelf en vervolgens werd deze met een losse power-adapter gevoed. Want in de buurt van een bureau was altijd wel een stopcontact te vinden. En zie hier een werkende situatie. Maar wat nu als er een zekering van de groep in de meterkast doorslaat of als er een adapterdefect gaat? Komt dan de telefonische bereikbaarheid van de afdeling niet in gevaar? Of anders gezegd, voldoet deze installatie dan nog wel aan de opta-regelgeving? Al snel kwam men op het idee om te gaan onderzoeken of het mogelijk was om een VoIP-telefoon te gaan voeden via een Ethernet-switch. Voordelen? Geen losse travers meer nodig, en als de switch een kwalitatief betere voeding heeft, een verhoogde bedrijfszekerheid en minder onderhoud. Als je de switch daarna ook nog eens voedt met een UPS, dan wordt het afbreukrisico nog stukken lager. Als we naar de netwerkaansluitingen kijken, dan ziet de verdeling van POW er als volgt uit. Als standaard hebben ze in de tijd besloten om voor POW zowel aderpaar 1 en 2 en 63 te reserveren voor het transport van de spanning. Deze standaard staat bekend als PW-mode A, ook wel Endspan POW genoemd. Een andere methode voor het transporteren van spanning heet Midspan POW. Hierbij worden de aderparen 4 en 5 en 7 en 8 gebruikt. Deze optie was in het leven geroepen voor POW-oplossingen die afweken van de POW-standaard. Bijvoorbeeld Passive POW, waarbij geen 48 maar 24 volt gebruikt wordt als goedkope alternatief om andere Passive POW-devices te voeden. Door andere aderparen te gebruiken voor deze twee verschillende POW-voltages zaten deze twee afwijkende POW-oplossingen elkaar niet in de weg. Laten we na dit stukje achtergrond eens kijken naar de POW-standaard en zijn verschillende gradaties. De maximale kabellengte voor POW is gegarandeerd tot 100 meter. Uiteraard dien je dan wel gebruik te maken van een gecertificeerde Cat5e-kabel of beter. Zoals in het begin verteld begon het allemaal met VoIP-telefonie. De VoIP-telefoon uit die tijd had een heel beperkte zwart-wit display en had genoeg aan een kleine 4 watt om te kunnen werken. Deze POW-klasse heet dan ook POW klasse 1 en is eigenlijk nog geen standaard. Geïnspireerd door VoIP-telefonie begonnen ook de camera-surveillance-fabrikanten het praktisch voordeel van IP-networking te zien. Echter, IP-camera's hadden niet voldoende aan 4 watt en dus werd bij POW klasse 2 het vermogen opgewaardeerd naar 7 watt. Overigens betekent de afkorting PD tussen de haakjes in de bovenste regel Powered Device. En in de kolom max vermogen staat het te verwachte maximale vermogen bij een kabellengte van 100 meter. De eerste POW-standaard is vrijgegeven in het jaar 2003 onder de naam 802.3 AF. Voor de eenvoud spreekt men meestal over de 15 watt POW-standaard. Toen deze klasse 3 standaard uitkwam, zagen we dat de IP-telefoontoestellen meer functionaliteit kregen en ook werden voorzien van grotere display. Gewoon omdat er meer vermogen beschikbaar kwam. Ook wireless access points gingen in die tijd gebruik maken van POW. Hierbij spreken we dan over single en dual radio AP's tot maximaal de N-standaard. Ook verschenen er POW-toepassingen voor cameradeurposten, automatische deuropeners, kortom allerlei handige add-ons die meestal geïntegreerd werden in telefooncentrales. POW klasse 4 werd vrijgegeven in 2009. In de specificaties wordt deze aangeduid met 802.3 AT. We spreken meestal over POW+, omdat het eenvoudiger klinkt dan 802.3 AT, maar goed. Deze standaard is 30 watt en gaf een impuls tot veel meer nieuwe toepassingen. Denk hierbij aan pan, zoom en tilt camera's. Dit zijn camera's die je op afstand met een joystick kunt bedienen.
of outdoor EP's en camera's waar een verwarmingselement in zit om te kunnen blijven werken als de temperatuur onder 0 graden Celsius daalt. Overigens ook AC en Wi-Fi 6 Dual Radio Access Points tot maximaal 4x4 streams werken nog prima op PWW+. Ook zagen we speciale Ethernet switches die gevoed kunnen worden door een andere PWW switch. En kwamen er DECT over IP-zenders. Het meest recent voorbeeld uit de audio-videobranche zijn de D- en de encoders om een AV-signaal over IP te transporteren. En ook het voeden van de bijbehorende controllers gebeurt allemaal over PWW. Vanzelf zijn er nog veel meer toepassingen die ik in de gauwigheid vergeten ben, maar goed, snel door naar een nog recentere PWW-ontwikkeling. Namelijk de PWW-klasse 5, 6, 7 en 8, vermeld onder de standaard 802.3 BT. Het vermogen bij deze standaard varieert per klasse van 60 tot en met 90 watt. Voordeel van dit vermogen is dat onze high-density tri-band Wi-Fi 6 access points op volledige snelheid te voeden zijn. Ook de video-encoders en decoders uit de 350-serie van Creston voelen zich prima thuis met deze PWW-standaard. Andere toepassingen zijn VDI-clients. Voor het geval je niet bekend bent met de term VDI, VDI oftewel Virtual Desktop Infrastructuur, is een efficiënte oplossing om virtuele desktops aan te kunnen bieden, erg in opkomst, zeker gezien de trend van het thuiswerken. Overigens zie je in deze tabel dat achter elke PWW-klasse de waarde 48 volt staat. Deze waarde is over alle PWW-klasses gelijk. Komen we bij een heel ander onderwerp, namelijk verlichting gevoed door PWW. In dit LED-tijdperk passen steeds meer gebouwmanagementsystemen LED-verlichting toe, gevoed door PWW. Hierbij is het mogelijk om de verlichting automatisch in te regelen. Bijvoorbeeld door de verlichting automatisch in en uit te schakelen, door middel van PWW-gevoede bewegingssensoren. Ook kan de intensiteit van de verlichting automatisch aangepast worden door deze feller of zachter te laten branden, afhankelijk van de lichtinvloed van buitenaf. Dit draagt aanzienlijk bij aan de efficiëntie van de lichtinstallatie en zorgt voor een behoorlijke besparing. Maar het voeden van PWW-verlichting kan niet zomaar met iedere PWW-switch. Want als je een switch moet rebooten naar bijvoorbeeld een firmware-update of onderhoud, dan is het gevolg dat de PWW-gevoede verlichting uitgaat. Geen wenselijk gedrag, zo zul je wel begrijpen. Om PWW-gevoede verlichting goed te laten functioneren, heb je de zogeheten uninterrupted PWW-functionaliteit nodig in een switch. Uninterrupted PWW zorgt ervoor dat de spanning op de PWW-poorten van de switch aan blijft staan, voor het geval de switch een reboot geeft. Bij onze switches die deze functionaliteit ondersteunen, heb je de mogelijkheid om uninterrupted PWW in te schakelen als je dit type switch configureert. Heb je geen LED-verlichting op de switch aangesloten, dan laat je deze functie gewoon uitstaan. Dan kan je door het opnieuw opstarten van de switch de aangesloten VoIP-telefoons of AP's een reboot geven. Dan hebben we nu wel de meest voorkomende PWW-achtergronden besproken. En laten we verder gaan met de uitleg van het begrip PWW-budget. Wat verstaan we nu eigenlijk onder een PWW-budget? Laat me eerst iets meer uitleggen over de voedingen die in Ethernet-switches worden toegepast. In switches worden namelijk kwalitatief hoogwaardige voedingen gebruikt. En hoe hoger het vermogen van de voeding, des te duurder de aanschafprijs. Laten we dit gegeven eens even bekijken naar een voorbeeld uit de praktijk. Stel, ik sluit 4 telefoons aan op deze PWW-switch. Vervolgens voeg ik hier nog 2 access points aan toe en gebruik ik nog 16 aansluitingen voor PC's. Bekijk ik dan het opgenomen vermogen, bijvoorbeeld 4x7 watt is 21 watt voor de telefoons, daarbij 2 keer 16 watt voor de AP's is 32, dan maakt het totaal opgenomen vermogen 53 watt. Laat ik voor het overzicht het scherm maar even wissen, maar onthoud voor het gemak wel even de berekende waarde van 53 watt. En nu kijken we even naar de PWW-switch zelf. Hier zien we 24 aansluitingen. Elk van de aansluitingen kunnen 30 watt leveren. Dit is bij elkaar opgeteld 720 watt. Als we dit volledige vermogen zouden moeten leveren, dan zal er een behoorlijk dure voeding in deze switch nodig zijn. Maar in het voorbeeld van zojuist zagen we 2 zaken. Eerste, in de praktijk worden meestal niet alle aansluitingen op de switch gebruikt voor PWW. En tweede, niet elk PWW-device gebruikt het volledige vermogen van de switchpoort. Immers, de VoIP-telefoon uit het voorbeeld gebruikte 7 watt en het wifi access point gebruikte 16 watt. De vraag is dus, moeten we de klant heel veel geld laten betalen voor vermogen dat hij niet gebruikt? Ik hoor je denken, zeker niet.
De oplossing hiervoor is dat Netgear van dezelfde switch in de praktijk meerdere varianten op de markt brengt. De low power variant, bij de bovenswitch in het voorbeeld, heeft een vermogen waarmee we in totaal 190 watt kunnen voeden. De high power variant, onderin het scherm, heeft een ingebouwde voeding met een capaciteit van 380 watt. Dit beschikbare vermogen staat bekend onder de noemer het PW-budget van de switch. Laten we eens kijken hoe je het benodigde PW-budget van de switch kunt berekenen. Stap 1. Inventariseer welk merk en type PUI-device je gaat gebruiken op de switch. Onderzoek hiervoor bij de fabrikant van het PUI-device hoeveel watt dit toestel gebruikt. Stap 2. Weet je de aantallen en de bijbehorende vermogens, tel dan deze vermogens bij elkaar op. Nu je het totale gebruikte vermogen weet, kijk dan hoeveel aansluitingen je nog over hebt op de switch en schat hierbij de kans in of deze poorten in de toekomst nog ingezet gaan worden voor PUI-devices. Is dit het geval, beredeneer je dan hoeveel vermogen er eventueel extra nodig is en tel dit bij de uitkomst van stap 2 op. Met deze waarden kan je op zoek naar een switch met een gepast PW-budget. Nog even een handig rekenvoorbeeld. Stel, op een switch komen 10 VoIP-telefoons van elk 6,5 watt, 3 surveillance camera's van 6,8 watt en 2 access points van elk 12,9 watt. Het subtotaal komt bij deze belasting op 111,2 watt. Na onderzoek over toekomstige groei verwacht het bedrijf nog 1 access point en 7 extra VoIP-telefoons te gaan gebruiken. Een reëel plaatje van het totale vermogen komt zo op een kleine 170 watt. Dus welke switch is de meest passende oplossing? Juist, de switch met het PW-budget van 190 watt. Ronden we af. PUW is zeker een effectieve oplossing voor het voeden van PUW-devices. Dit komt omdat de kwaliteit van de voedingen in de switches van een betere kwaliteit zijn dan de losse voedingen die vaak bij PUW-devices zelf geleverd worden. Ook kan je een switch door een UPS laten voeden. Hierdoor krijg je een nog hogere bedrijfszekerheid. PUW is een kosteneffectieve oplossing. Het aanleggen van een stopcontact kost al snel gemiddeld zo'n €150 en bij het aanleggen van 2 stopcontacten heb je de meerprijs van een PUW-switch al snel terugverdiend. Daarnaast ben je door PUW niet meer gebonden aan de lengte van het kabeltje van de bijgeleverde voeding voor het plaatsen van bijvoorbeeld een access point of een camera of een soortgelijke oplossing, waardoor je deze devices op de meest effectieve posities kunt plaatsen. Gebruik voor PUW-ledverlichting altijd een switch die uninterrupted PUI ondersteunt. En tenslotte de laatste tip. Kijk in de specificaties bij het kiezen van een PUW-switch altijd naar het PUW-budget en niet naar het totale vermogen van de switch. Soms word je op het verkeerde been gezet door mooie cijfers, behorende bij het totale vermogen van de voeding gebruikt in een switch. Maar omdat de switch zelf ook energie van de voeding afsnoept, ligt het PUW-budget zelf uiteraard wat lager. Om een klant zo zuiver mogelijk te informeren, adverteren wij als Netgear altijd met het PUW-budget van een switch. Wel zo duidelijk voor iedereen. Overigens, maak je gebruik van een Inside Compatible Netgear switch en je beheert deze switch met Inside, dan kan je remote de PUW op een switchboard aan- en uitzetten. Wel zo handig als je bijvoorbeeld even snel een telefoon wilt rebooten, voor het geval je iets aan hebt gepast op een VoIP-server. Hiermee zijn we weer aan het eind gekomen van deze aflevering van Netgear Tips en Tricks. Heb je suggesties voor een nieuwe blog, vlog of webinar? Laat het mij gerust weten. Met deze input gaan we weer aan de slag voor nieuwe op jou gerichte content. Uiteraard kun je voor Netgear gerelateerde pre-sales vragen ook bij mij terecht. Stuur me gerust een e-mail. Voor het verkrijgen van aftersales support kun je terecht bij ons L2 supportteam in Ierland. Hier zijn voldoende Nederlands en Franstalige aftersales support engineers aanwezig om je verder op weg te kunnen helpen. Heb je commerciële vragen, dan kun je uiteraard terecht bij je vaste contactpersoon bij Netgear. Heb je deze niet, neem dan contact met ons op via een e-mail naar be of nl.rapidrespons@netgear.com. We zien je vragen graag tegemoet. Ben je op zoek naar nog meer achtergronden? Neem dan eens een kijkje op onze site innovatie.netgear.nl. Op deze site vind je achtergronden terug als blogs, vlogs en verkoopacties. Ook kan je aangekondigde webinars en de opname van voorgaande webinars terugvinden. Hiermee zijn we weer aan het einde gekomen van deze aflevering.
Maar nog lang niet aan het eind van de door jullie gestelde vragen en onderwerpen voor onze rubriek met tips en tricks. Hou zeker innovatie.netgear.nl in de gaten voor meer nieuws en als je interesse hebt in deze netwerkgerelateerde vlogs, vergeet dan niet te abonneren op dit YouTube kanaal. En klik ook even op de bel, zodat je niks mist. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.